We besluiten het binnenlands nieuws met de weersverwachting van de Meteorologische Dienst Suriname. Geldig tot en met morgen 26 mei. Aan het begin van de avond zijn er perioden met lichte tot matige buien en soms onweer. Voor de rest van de avond komen er meer in het binnenland nog enkele buien voor. Aan het einde van de avond zal zich plaatselijk nevel of mist ontwikkelen. In de avond van 25 op 26 mei komen er in alle districten perioden met onweersbuien en soms windstoten voor. Morgen krijgen wij overwegend in de middaguren perioden met lichte tot matige buien die soms gepaard gaan met onweer. In alle districten komen er morgen, met uitzondering van Sipaliwini, ook lichte buien voor, maar voor lange tijd zal het droog zijn. In Sipaliwini zullen er perioden zijn met onweersbuien en soms windstoten. De wind zal variëren tussen het noordoosten tot het zuidoosten met snelheden die oplopen tot 20 km per uur. Lokaal zal er een tijdelijke toename zijn in de windsnelheid tot maximaal 40 km per uur. De Meteorologische Dienst waarschuwt dat er morgen kleine kans is op een matige onweersbui in de middaguren, die gepaard gaat met windstoten. En dit waren de lokale berichten in het nieuws.